Verbazing en frustratie in de Tweede Kamer over het nieuws dat er nog steeds honderden kilo's PFAS komen binnendrijven vanuit België. We weten al heel lang dat we ermee moeten stoppen. En we gaan opnieuw van incident naar incident naar incident en er wordt te weinig gedaan. En verder in deze uitzending. Dossiers van cliënten Tragel gehackt en as van commando uitgestrooid in Vlissingen. Goedenavond. Verrast, geschrokken en gefrustreerd. Zo reageert de Haagse en Zeeuwse politiek op het nieuws dat er nog steeds meer dan 30 Vlaamse bedrijven PFAS mogen lozen volgens de oude normen. Daardoor kan er dit en volgend jaar nog ruim 900 kilo PFAS onze kant op stromen vanuit België. Dat zag de Tweede Kamer niet aankomen. Van 27 Vlaamse bedrijven zijn de lozingsnormen inmiddels wel al aangepast, maar 35 bedrijven kunnen de kankerverwekkende stof voorlopig nog blijven lozen. Onbegrijpelijk, zeggen ze in Den Haag. We weten hoe gevaarlijk PFAS is. We weten al heel lang dat we ermee moeten stoppen. Maar we gaan opnieuw van incident naar incident naar incident en er wordt te weinig gedaan. Niet aan de Belgische of Vlaamse kant en niet aan de Nederlandse kant. Het is natuurlijk afschuwelijk dat er zo'n stof gewoon onze natuur instroomt, kankerverwekkend is en ook nooit meer zomaar weggaat. We hebben Harbers, de minister, al eerder opgeroepen om echt keiharde afspraken te maken met Vlaanderen hierover. En nou zie je dan weer dat er verschillende instanties andere uitslag geven over wat er daadwerkelijk wel of niet een afname is van die PFAS. Ja, dat geeft nog meer onduidelijkheid en dat is niet waar de bewoners aan toe zijn en ook de natuur en omgeving niet. De Tweede Kamer heeft op dit dossier al meerdere moties van Bekkerman en Hagen aangenomen, maar de regering heeft die steeds naast zich neergelegd. Tot grote frustratie van de Kamerleden. Dan spreek je ook met een Groningse die dat op het Groningen-dossier ook al veel heeft meegemaakt. Ik vind dat echt heel erg moeilijk. Ik vind dat moeilijk omdat we zien dat de Kamer te vaak buitenspel wordt gezet door het kabinet. Ik moet zeggen dat me dat echt zwaar valt, omdat we juist zien dat regio's, Zeeland, Groningen, vaak te ver weg liggen van Den Haag en de belangen van bewoners daar te vaak op een zijspoor worden gezet. Aangeschoven politiek verslaggever Jan Vogel. Ja, Jan, dit is Den Haag. Hoe reageren ze in Zeeland? Ja, hier overheerst ook wel het gevoel dat Vlaanderen iets meer kan doen om die PFAS-vervuiling tegen te gaan. Ik citeer even gedeputeerde Dick van der Velde, die vrij diplomatiek reageert. Hij zegt: het nieuws bevestigt de rechtmatigheid van mijn ongeduld. Nou, Zeeuwse statenleden laten zich iets minder diplomatiek uit. Bijvoorbeeld Gert-Jan Minderhout van de Partij voor Zeeland zegt: ja, ze zouden wel wat harder mogen lopen daar in Vlaanderen. Ja, maar moet Nederland zelf niet ook gewoon meer doen? Zowel in Den Haag als hier in Zeeland vindt men eigenlijk van wel. Verschillende partijen in de Tweede Kamer zeggen bijvoorbeeld dat wij niet van België kunnen verlangen dat zij stoppen met het lozen van PFAS. Terwijl wij zelf ook nog chemicaliën lozen die nauwelijks afbreekbaar zijn. En vergeet niet, tot gisteren brachten wij grote hoeveelheden van onze PFAS-afval naar Vlaanderen om daar verwerkt te worden. Ja, en daarnaast schort er ook nog wel wat aan de Nederlandse aanpak van de PFAS-vervuiling. Verschillende overheden gaan anders om met PFAS-lozingsvergunningen. De verantwoordelijkheden daaromheen zijn versnipperd. Ja, het Zeeuwse provinciebestuur heeft nu het kabinet ook een brief gestuurd waarin ze vragen om meer eenduidigheid in het beleid en met een heldere oproep: geef nou duidelijke criteria wat wel en niet mag rondom PFAS. Ja, duidelijk. Dankjewel, Jan. Meer dan 160 dossiers van cliënten van gehandicaptenorganisatie Tragel zijn illegaal gedownload na een hack. Bij het systeem Karen was een datalek. Een digitale omgeving is dat, waar verschillende zorginstellingen meewerken. Ook Zorgstroom is getroffen door de hack, waar inmiddels een 19-jarige man voor is aangehouden. Volgens Tragel zijn er geen aanwijzingen dat de documenten verder zijn gedeeld. Bij een bedrijfsongeval in Nieuwdorp is vanmiddag iemand om het leven gekomen. Het slachtoffer werkte volgens HV Zeeland op een terrein waar boorplatforms worden ontmanteld. De man is tijdens werkzaamheden bekneld komen zitten. Nog altijd worden er veel jonge egels gebracht naar de Mikken in Middelburg. Eigenlijk zou dat in deze tijd van het jaar helemaal niet zo moeten zijn. Maar door de aanhoudende warmte blijven egels zich voortplanten. Behoorlijk druk. Dat was het al, maar elke dag komen er nog tientallen bij. Het is echt ongekend. En niet alleen worden er zieke egels gebracht naar de opvang. De telefoon staat ook roodgloeiend omdat zoveel mensen vragen hebben.
Ook vinden mensen egeltjes die zomaar op een terras liggen of in het gras. En die lijken dood of ze zijn dood. Dat is dan de grote vraag. Hoe zie je dat? En daar worden wij dan voor gebeld. Het advies luidt dan, ze lijken vaak dood, maar zijn dat lang niet altijd. Geef ze daarom eerst een paar dagen om bij te komen. Mag ik je voorstellen aan Nonna Levina, 11 dagen oud. En zij is de 50.000ste inwoner van Middelburg. Vanmorgen werden mama Melati, papa Mark en grote broer Jackson verrast door burgemeester Harald Bergman. Ja, goedemorgen. Hallo. Ja, dat hadden we niet verwacht. Dat is wel heel bijzonder, heel leuk. Ja. Wist u het, hoeveel inwoners Middelburg eigenlijk had? Nee, dat wist ik echt niet. Ik had eigenlijk verwacht dat er wel meer waren. Het meisje kreeg deze beer van de burgemeester. De kleine Middelburger zorgt niet alleen voor een mooie mijlpaal. Door het bereiken van 50.000 inwoners gaat er ook in de gemeenteraad wat veranderen. We hebben nu 29 raadzetels bij de gemeente Middelburg. Maar vanaf 50.000 gaan we op naar de 31 raadzetels voor Middelburg. Dus dat betekent ook weer wat voor Middelburg. 2 raadzetels meer. Het is voor de kleine Nonna Levina nog een ver van haar bedshow. In de hele provincie wordt deze dagen stilgestaan bij de bevrijding van 1944. Vandaag bijvoorbeeld bij herdenkingsplaats Liberty Bridge in Westkapelle. Commando's en afgevaardigden uit Canada, Noorwegen en het Verenigd Koninkrijk herdachten de militaire slachtoffers. Een eindje verderop, bij de gedenkplaats achter de vuurtoren, legden basisschoolleerlingen kransen en bloemen ter nagedachtenis aan de burgerslachtoffers die vielen tijdens de bevrijding van Westkapelle. Ik vind dit best wel heel belangrijk, ja. En waarom? Nou, omdat deze mensen hier, die hebben allemaal gestreden voor onze vrijheid. En ja, dat is wel belangrijk voor mij. Ook Vlissingen werd bevrijd op 1 november 1944. Arthur Robinson was daarbij een Engelse commando. Robinson overleed deze zomer. Hij had als laatste wens dat zijn as zou worden uitgestrooid op het Vlissingse strand waar hij destijds aan land kwam. Precies 78 jaar geleden, vroeg in de ochtend, stapte de toen 20-jarige Arthur Robinson uit een landingsboot op het Vlissingse strand met de strategische naam Uncle Beach. Robinson en zijn ploeg hadden een doel voor ogen, zo vertelde hij een tijd geleden zelf. All they said was the molen, so we went straight into the molen. And the amazing thing to me was that they were still in bed. De commando's hadden op dat moment de opdracht om geen gevangenen te maken. Well, they need to bother to get up because they didn't get up again. We cleared the lot. Het is een van de belevenissen die Arthur Robinson voor goed aan Vlissingen bond en waardoor hij vandaag na zoveel jaar terugkeert. He never explained why. I think I know why, but Why? It's the people. He loved the people. Zoon Tim en schoondochter Carolyn wilden graag de laatste wens van Arthur uitvoeren, maar zagen hun spaargeld opgaan aan de intensieve zorg voor Arthur de laatste maanden voor zijn dood in augustus. Binnen 2 dagen werd met behulp van een doneeractie het benodigde geld opgehaald om de as van Arthur naar Uncle Beach te vervoeren. We were counting on the fact that we would have to try and make the time up, so it would be next year before we could finally bring his ashes and soul here. But with the love and the hope, the help of all of the people here, they've made that possible for him. It seems that they've never forgot him, like he never forgot them. En ook Vlissingen is Arthurs inzet niet vergeten. Het uitstrooien van zijn as werd omlijst door muziek, een dankbare burgemeester en vanuit de lucht bewees een vliegtuig van de stichting Wings to Victory de laatste eer aan de moedige jongeman die Robinson toen was. Absolutely amazing. It really is. It's totally overwhelming. It really is. I felt. I just couldn't believe what was. It happened so quick, and it was amazing. Absolutely, and he would be over the moon. He really would. Op 1 november 1944 was het koud en guur toen Arthur Robinson zich een weg baande naar de Oranjemolen om daar te doen wat gedaan moest worden. Op 1 november 2022 is het niet al te koud en schijnt er een waterig zonnetje. Als Robinson één wordt met het strand,
en daarna meegenomen wordt door het Westerscheldewater. Het meest opvallende vandaag was overduidelijk de wind. Windkracht 5 tot 7 was het. Verder was er vrij veel zon en het werd 16 graden. Vanavond en vannacht passeren buien met onweer en zware windstoten. Morgen overdag is het dan weer droog. Lokaal kan nog wel wat regen vallen. En het wordt een stukje kouder met 14 graden. Tot zover. Ik wens u een hele fijne avond.